Ik ben Christine Provo, ik ben werkzaam bij Stichting Welzijn West-Vlaanderen hier in Sluis, in de gemeente Sluis. En wat is de bedoeling vandaag? Vandaag is de bedoeling dat een vrije sportmiddag voor de kinderen van de gemeente Sluis voor de vakantieperiode. Niet alle kinderen gaan op vakantie, dus bieden we deze middag aan. En het is een beetje een speciale sportmiddag, omdat we samen met Kikkensport combineren. We combineren deze middag samen met een Europese jeugduitwisseling. En dit is een jeugduitwisseling met Nederlandse jongeren, met jongeren uit het Frans overzees gebied, namelijk uit La Réunion. Binnen Europa zijn er mogelijkheden om jongeren de kans te geven om eens naar het buitenland te gaan en ook deze ervaring op te doen. En wij zijn met onze groep afgelopen zomer in La Réunion geweest. En nu zijn deze jongeren, de Franse jongeren, zijn nu een week bij ons op visite. We doen een heel weekprogramma. How do you like Zealand? In Zealand I liked houses because it's very different than Réunion Island. In Réunion Island I can see different house and here it's a bit the same, it's good. Me, I like the landscape. It's so different in the Réunion because there is the train, the tramway. It's so beautiful for see that and yes, so good. Yeah. As for me, I like the cultural differences because here in Réunion Island there's a melting pot, whereas here it's very different. People are quite from the same origins, and it's very interesting for us to meet you. Wat vinden jullie van dit uitwisselingsproject? Nou, ik vind het heel goed, want iedereen krijgt dan eigenlijk een beetje andere cultuur te zien. En dat is eigenlijk alleen goed voor de jongeren om te zien hoe andere mensen ook leven en andere jongeren. Ja, zeker. Hetzelfde als mijn nicht. En hoe vind je het nu dat iemand bij jullie logeert? Ja, heel anders, want ze zijn iets heel anders gewend ook. En ja, vooral ook wat je eigenlijk gaat eten ook vooral, want hun eten alleen maar rijst en wij eten hele andere dingen. En ook de gewoontes van ons is ook heel anders. Dus het is een beetje aanpassen ook aan hun. Ja, ze spreken nauwelijks Engels, sommigen. Dus ja, met wat gebarentalen en zo moet je er precies uit te komen. Maar meestal lukt het wel. Wat vinden jullie van deze dag vandaag? Ja, het is een hele leuke dag. En het is ook super dat de Youth at Change dit organiseert. Het Europees project Youth in Action, wat nu nog zo heet, maar vanaf volgend jaar Erasmus+, is een project voor jongeren. Buitenschools doen ze dus activiteiten of kunnen ze activiteiten doen. Het kan ook een jongere zijn van bijvoorbeeld 15, 16 jaar die vrijwilligerswerk wil doen in Spanje of in andere landen. Dus er zijn heel veel mogelijkheden, jeugduitwisselingen, zelfvrijwilligerswerk. En ja, we willen ook de jongeren hier in Sluis die bekendheid geven dat deze mogelijkheden er zijn.